Ja, goedenavond en welkom bij Open Up Live Holle Batse. Yes. Welkom back mensen op de stream. Fijn dat je hem sjoggt. We hebben een hele speciale aflevering. We gaan in het over alle vormen van de huddenmuziek, mijn gitaar die in Friesland maken worden en de boeten. En waarom is het eigenlijk in Friesland zo populair? En eigenlijk in alle provincies behalve de Ronenstad. We hebben 4 bands die het optreden gaan. Het is de gek als je nou nog thuis zitten als headbanger, holle batse, zoek maar gauw op fiets stappen, of in de bus stappen, in de auto en hierin komen. Want hier is het feest nog net. Ik bedoel maar even. En we gaan los met de nieuwe, maar opkomende Frieske black metal band. Liet je hem jaren van Chester. Wow!
Yes. Chuster. What the sound? Wie dat het, jongens? Of komt er nog een? Dat wie hem, hè? Jongens, let je maar even jaren van Chuster. Nou, hoi. Hey. Alles goed, jong? Ja, Hey, waar ga ik je naast me staan? Frederik Rietma. Frederik, jong. Liedzingen van Chuster. Voor de meesten die het net, misschien net in één keer terug hier. Je hem zong in het Friesk. Dat klopt. Waarom eigenlijk? Wij ben Fries. Dus, ja. Nou, beste antwoord van de Joen. Nou al, dankjewel. En waar ga je me toe? Wat is je thematiek wat? Nou, op de eerste EP gaan we het vooral over dingen uit de mythologie. Zoals, noemen we verkrijgt strijd, dat gaat door Ragnarok, het einde van de wereld. Nou, de eerste noemen we spelen in Fury, hebben we ook op YouTube zet. Dus ik een noemer die erop staat. En dat gaat dan over de strijd van Freyr en Surt, zeg maar. Je zong in het Fries en zong in het Vlies zagen legendes. Dat zijn vaak thema's die bij Black waarom komen. Het behalve de muziek heel wat in interesse. Ja. Ja, altijd, ja. Ik ga een hamer op een jaar en dat zei het wel genoeg. En ik heb begrepen, je bent bezig nou om je opnames uit te rond. Wat is er onderwijs? Wat onderwijs is een EP met 4 nummers. En dan ga je een fort terug en dan willen we een album uitbrengen. En wanneer komt de EP uit? 13 april. 13 april. Meestal al je naar Bandcamp, Facebook, waar met z'n hinnen. Naar Donkerbroek, in het kroegje van Jonas in Onke. Oké, helemaal goed. Al jij naar Donkerbroek. En ik bedoel meer als een capeje willen. Dan kun je mijn Facebookpagina, een Bandcamp-pagina. Hoe doe je dat? Ja, we hebben wel Facebook, dat is dus wel even een contactje. En sowieso bij onze live optredens leidt het wel klaar. Hartstikke mooi. Dames en heren, 1 keer applaus voor Chuster. Ja, je hem zegt het haast net, maar daar stiert er. Je hem kennen misschien van Baldus Drauma. Op de laatste tijd had er luxe gewoon onhard van de politiek, maar gelukkig van de jongen gewoon op een skrion. We gaan AJ Soepboer vragen om voor u een column te schrijven, wat eigenlijk wij wel weten wat het deze joen is. Waarom ben Friesen toch zo gek op metal? Hoe komt dat? Jij had er een hoe toch 1 applausje. Ja, ik had er bot aan uitgedacht en ik had een lied columnke van hem schreeuwen. En die heet Holle Batsen. Ik ben vregen terug iep en up om een column te schreeuwen en voor te dragen over waar wat de Frieske metalhead is. Een hele eer van zelfs. Nou, ik zal voort alle ruten van hoop op een passende wijze maar inkenkelje,
met een zwier stuk metaal. In de Friese metal scene is namelijk een grutter verskaat als wij dan ik. Of maak het dat juist, de Friese metalhead? Ik ga op onderzoek uit. Ik ontkom er net aan hier en daar wat te generaliseren en te stereotyperen. Maar dat is nou een keer noodzakelijk om patroon te herkennen en uit te lezen. Een sam patroon is de conjunctuur van contra-conservatisme en pro-conservatisme. Ja, daarmee bedoel ik eigenlijk dat verskaat en metalstijlen ontstaan als een reactie op bestaande muziekgenres en sociale omstandigheden op dat stuit. Jet om je in tjen aan te zetten. Andere metalstilen ontstaan weer als een reactie daarop. Als de stilen had te volle ontwikkel je, dan komen er langom bands die waarom naar jet iets willen. Black metal en grindcore bands die Bigaleaks in 2019 muziek analoog opnemen met een stofzuiger en een terugspelend huisje op de achtergrond. En de muziek uitbrengen op cassettebandje, omdat dat true en cult is. En dan cult met een V, want oors is net echt. En zo toch het wat hin weer de onhoudende strijd tussen mainstream en underground. Ik ken we roeg het ontstaan van grutte metalstilen, keppelje, ontiert en plak. In de jaren 80 hadden we in Engeland de opkomst van de new wave of British heavy metal. Mannen in strakke leren broeken met een raltje muntjes bij het kruis. Die het heeg jongen ken en uithel je als Harry Krikke met een omkeerd kruis maken van een kapot scoorde biertray op zijn kele plassen. Alles wat je dogge is correct een stapje extremer als wat orenbands op dat stuit dogge. Daarna komt alles in de streamversnelling en versplintert de metal scene rap. In Scandinavië en net te vergeten in Zwitserland komt een streming op die het hem zelfs black metal neemt. Zwartgallige muziek met een woest uiterlijk, liekverven en lange stiekels om leer. Passend bij het koude en roege karakter van die land. Oneindige tjustere bosken, grim en froost begnobbe vlaktes, een skiertnis van christelijke oorheersking en onderdrukking. De vreugdeloze kjeld van de land is waarom te heren in de muziek. Krassende stemmen, scorende gitaren, ja binnen een reflectie van de inzwatte ziel. Geen wonder dus dat Satan een wichtige figuur in die teksten is. Dat men zo nou en dan een tjerke in de fik stekt, is dan ook meer als logisch. Het is immers verratte koud in deze land. Else buana van warmte is welkom in de boreale wereld. Sjoch het als een soort van premoderne houtkachel, Noordse stijl. Kachels uit deze contraien, doch het duurt daar nog goed. In het zinnige zuiden van de Verenigde Staten, daar komt tegelijk de thrash en de death metal op. Een soort thrash metal bands komen uit de Bay Area in het zuidwesten en de meeste death bands uit Florida in het zuidoosten. Beide gebieden volle warmer als de Scandinavische kolon. Compleet door klimaat, oorskietnis, ooromstandigheden en dus minder Satan. Teksten gaan meer over politiek geweld, ding kapot maatje. En in gewoon gevallen wordt er met grote precisie hoe grauwelige tafereelen als het ontleden van mensen, het inslaan van het gezicht met een hammer, of zelfs hoe bloed dat uit het mannelijk lid spuitert. In de eerstelijke grote steden van Amerika komt een soort gelijke stijl op, maar meer punk-invloeden en teksten over hoe het leven op een stritten wel net is. De downside van het heerskende kapitalisme. De letter hardcore. Nergens in mijn stukje wordt sprutsen over de opkomst van de new wave of Frisian heavy metal. Of hoe stijl die haar oorsprong vinden in de Waddenzee area. En ik al vindt Harlingen himself hardest. De New Yorker core mag nog volle hudder wezen. Er is kwad zijn net één onwijsbaar genre waarvan Friesland de oorsprong leidt. Wij hebben geen oneindige koude tjustere bosken met Satan om huismannet. We hebben geen metropool waar de slachtoffers van het kapitalisme het streetbeeld bepalen en bendes het met elkaar uitvjochtje. Al komt Ljout vanzelf aardig in de buurt. Jongens, wij zijn maar een passzegel. Maar wist, het borketje is haar best. Wij zijn een tevreden volkje
in een oerwaagend agrarische provincie. Zetten u net zo af, vind het wel ballen zolang het we baas op eigen heen ben. Het maakt het dus liek wel net minder metal. Zonder Emilien trotseerje wij wien en waarom ta boppen de scarionta in de kletsen klaai te stingen en maar de drek efter de eren te holle batsen op een van uw meest verneemde festivals. No fucks are given, om het zo maar even te zeggen. Ik had vanzelfs dak hem open air. Ik ken me werkelijk weer van alle edities, maar in je heugen werd het waar echt goed wie. Maar ik kan me van alle edities herinneren dat de beleving geweldig wie. Ik zag ik mezelf nog als 16-jarig mondje op mijn Yamaha Ebbers in een schakelbrommer. Alle waasde joen door de spielende Rijn en hoe glisterige diekjes naar de Westerrijn rieden. Om in het badhoes te oefenen met mijn eerste metalbandje Blood Blast. Als een pakezel beladen, mijn patten van mijn drumstel, een klapper in het leren jack aan, een squadde broek met veiligheidsspelden en kisten eronder. De trui wie van Hatebreed. De orenmannen in de band wien meer van folk, black, death, trash, grind en zo verder heen. Maar we accepteren elkaar, maken vriendschappelijk muziek, lutsen dus nergens wat van aan. En als we optreden kwamen de meesten uit de hele provincie op een fiets. We hienen een het voor hut. En daar gaat het om. Om tot een conclusie te komen, denk ik dat wij uzelf als Friezen op de borst slaan mij. Friezen binnen uber metalheads. Wij zijn dat wel net, de bakermat van de metalstijlen. Maar uw Frieske non-conformisme had er wel te laten dat wij met uw liedste stukje heiteloon slucht wij alles jaren op niveau van zijn wurgje. Dat wij in verhouding meer goede metalbands en muzikanten met internationale allure voortbracht hebben dan het Zietse grind patches op een jas had. Dat wij festivals hebben met de hele wereld oors praat. Friesland is dat wel net het plak wat metal geboren wordt. Het is wel het plak wat het libbet. Ah jee, dankjewel. Dat was die laatste slokje bier nog alleen, denk ik. Ja, dank je. Ja, neem maar kijk naar. Ik had eigenlijk net zo vol om dat te voegen als wel even de rieders op een Yamaha. Nou, vroeger weer dat. Ja. Ja, wist wat ze weer zeggen, hè? Ja, dat is Jammer dat ik hem ha. Ja. Nog één keer applaus voor AJ Soeboer. En dan kon mij hem omdraaien, want wie gaat verder? Mij. Een legende gewoon. Een grindcore band. Al jaren bezig hoe de hele wereld optreden en van publiek staan. En een reputatie van T-Jerk Stradiel on Tokyo. Ik denk dat ze haast zuur, haast clear zijn. Dames en heren, Lithium Jervaat. My mind's mine! Zo.
Dankjewel. Ja, klaar voor de volgende 5 minuten. Bye.
Dankjewel. Dankjewel. My Mind's Mine. Ik pak Shantia er een bij. Ik pak iedereen bij. Hij nou krijgt integraal je hem hele naar je plaats spelen ongeveer. Ja, 2 keer. 2 keer. Fantastisch. Ja, een soort mensen weet het wel. Maar bij je met je grindcore weet wel van zijn. Dat is het eindpunt van de punk. Extremer giert net, hudde giert net. Just doe dat extra? Ja, ik bedoel 20 keer hetzelfde trucje, dus ik kan net echt volle theorieën hoor. Het is een vriendenband nog steeds en wie doet ding. En of dat nou einde van de muziek is of het begin van iets nieuws, ik weet het net. Maar het smiet een mooie ding op, want je hem toeren eigenlijk door heel Europa. Je hem worden vaker nog vregen. Nou, voor mij ik nog wel. Hoe werkt het straks bij hem in de scene? Giet dat op bands, weet je, maar spelen haar die bij hun in een plak wat organiseren? Hoe werkt dat? Ja, het is een soort ruilhandel. Ja. Wij spelen ergens, we uitnodigen en daar een plak komen die bands hierheen te spelen. Door met verschillende bands, verschillende landen en het werkt. Is dat wat je met aanspreekt? De hele do-it-yourself mentaliteit, boeten, platenmaatschappijen, boekers, alles om? Ja, nou, ik ben advies van platenmaatschappijen, maar dat het een beetje European DIY kent, dan graag. Ja. En hoe lang beukt My Mind's Mine nog terug? Ik heb geen idee, zolang het leuk blijft. Dit is leuk, dus ik neem hem terug. Dus, mooi. Meestal liet je hem jaren, My Mind's Mine! Ja, en dan moet ik even... ik vind trouwens wel dat er heel weinig... Het valt me op, ja, maar er wordt heel weinig mosht. Dus misschien kun je het straks oors. Want we straks hebben we Manu Armata. Dus ja, wat stil die stink in. Ik ren even naar deze kant, meestal. Van, had je hem even een beetje aan de kant kunnen. Want hier steen ik met Erwin Jonkman. En we doen nou een soort... jongens, we doen een soort diagonaaltje. Hier praat je en de plaatsjes ben daar te zien op die televisie. Erwin Jonkman is fotograaf. Je hem kennen misschien wel van dat er eigenlijk altijd voor ons tegen mij. Erwin, u hast voor u foto's mijn naam. Ja, de klopt. mooiste metalfoto die geven zijn Bechen. Ja, ik ben ook heel benieuwd. Meestal had je mij, daar stiert hij een pontificaal vader tv. Als toen nog even een stapje op een sidedost. Hij valt me even die net. Wat tikt er even aan? Ja, Ja. Erwin, vertel, wat hebben we hier? wat mij in de fotografie aanspreekt is emoties. Ik wil emoties hebben. Muziek is emotie. En ik zeg altijd, die emotie die wil ik vangen. En hier is juist de kracht in zijn arm, de kracht in zijn lichaam. En de power die eigenlijk het beeld uitspot door die microfoon, die houding. Dat zie ik. Ja, voor mensen die het net herkennen, wat hebben we hier?
Oh, dit weer het voorprogramma van Revamp. Ik ben zijn naam even vergeten. Het is een Italiaanse naam, die jongen. Volgende foto. Juist, hey. Ja, al bekend, hè? Chester. Ja. Dit wie hier in Neushoorn, dat wie Auron Frisian Metal Night, dat is altijd Chris Dionne. Dus kwam en vindt het nog steeds verbazingwekkend dat ik net in het kerken zit pareren. Ja. Dus dit is vol leuker. Dit wie Auron hier, Chester, ja geweldig. Die hebben de power, de emotie, de passie. Hast nou een soort tijd om mij te denken hoe welk shot als maken? Want ik ben net echt bands die een soort lekker stilstaan of even lekker poseren. Nee, en dat is juist wat de concertfotografie en met name de metal zo mooi maakt. Het is de uitdaging. Mijn model die luisteren nooit naar mij. Ze bewegen altijd en ik ben afhankelijk van het licht wat ik krijg. Ja. En de foto die we nu zien is misschien nog wel een grotere uitdaging, want bands hebben vaak wel noemers, dat ik een beetje de tiert ha. Ja. Maar dit is Ja. Motorhead. Lemmy natuurlijk, iedereen herkent hem. Geen introductie. Hello, we're Motorhead, we play rock and roll. En dan gaan ze 2-3 minuten, ram. Dan krijg je maar 3 nummers dat hij het om die plaatsjes te maken. Ik die stier van de adrenaline. Ik ga in 3 nummers uit 10 minuten naar 247 foto's maken. Ja. En ik zie de trillion het weer fucking Lemmy, weet je wel? Ja. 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 Dus ja, dat Hartstikke alleen maar foto's naam van Lemmy waarschijnlijk. Ja. Nee, ik nog Mickey D, maar Mickey D, dat zei ik alleen het bovenste stukje van zijn Holland, zo hoog weer het podium. Juist. Wat hebben we hier? Into the Grave. Ja. Into the Grave, geweldige. Ik geef die passie. Dit is een At the Gates, geloof ik, de band. At the Gates, ja. Ja, At the Liek Gates. het op Liek de tweelingbroer van Paul van Bello, de festivalorganisator. Ja, daarom hier kom ik denk, nou, als Paul ooit naar zijn oren carrière wil, dan Kinder dit. kennen dit. Ja. Dan weten we wat de poses. Nou, ja, dat is Een ik weer. drummer, die komen net wat minder vaak op de foto's, want er zit een zaak bot achteraan, hè? Ja, drummer zit vaak op het minste plakje, weinig lucht. Meestal zit er een hele band voor. En zeker dat ze bot heen en weer vliegen, dan is het lastig om de drummer te vangen. Maar hier op Dokkum Open Air had ik het geluk dat ik als huisfotograaf op het podium mee, dus ik kon aan Jelle Soeboer, kon ik mooi vangen. Ja, En ja, drummers zeg ik altijd maar eens 2 keer zoveel foto's van hem, want die lopen altijd heel gekke bekken. juist. Wat hebben we hier? Dus Gojira, die ouder dan hier op Into the Grave. Afsluiter. Headliner, geweldige band. Hele lastige luchtomstandigheden, maar die heeft fantastisch optreden. Ja. Hier Billy Bio van Biohazard. Dit wie weer op Dokkum Open Air. En die interactie met het publiek, ik bedoel, dus Just hem genieten, dus Just die fan helemaal uit zijn dak in. Daar hoor ik van. Ja. Die momenten. Hoe snel moest daar reageren? Want dit doet er even, en hij is mij de vorige foto er nog even voor. Dit doet er even, en Ja. dan springt er natuurlijk één naar het publiek, maar dan moet er gauw het podium weer op. Maar toen heb ik orenfotografen onder de kant beuken om het shot te krijgen, was graag was. Soms wel, maar we proberen altijd een beetje op elkaar te letten. Ja. Dus ja, ik ben vrij groot, dat scheelt. Maar in 94, dus ik ken meestal wel droegen heen of... Maar ik heb vaak het geluk, wat ik misschien wel uitwing, dat ik op het juiste plak sta en ik zag heel goed wat er gaat gebeuren, anticiperen. Ja. En dit, ja, deals geluk, dat is op een goede plak stiert. Als je een meter verderop stiert, haast deze net. Nee. Wil ik het er extra dat als je deze foto's plaatst, dan worden natuurlijk die muzikanten en die bands weer ik tagged. Worden die foto's dan ook oppikt, toch die bands of artiesten en nog een keer op Instagram zet of liked of retweet of... Ja. Hangt er ook een beetje vanaf hoe actief een band zelf ermee is. Maar bijvoorbeeld Dokkum Open Air had ik een hele mooie foto maken, die nou die nog krijgen, van Carriage Angren. En die is ook 248 keer deeld. En echt toch uit Peru en nou ja, neem maar op wat voor gekke Zuid-Amerikaanse landen kreeg ik dus reacties op die foto. Ja. Nou, dat is fantastisch, dat is leuk. Dat doe Hier ik hebben we wel. natuurlijk een legende uit de death metal. Doe ik eens van hem. Ja, de zanger van Cannibal Corpse. Jongens, hoe heet er? There we go, goed zo. Daar has de mini-metal quiz won van Joen. Ja, dit is natuurlijk intens, hè? En ik een heel intens figuur. Ja, ik moet bekennen, ik ben ontzettend slecht in naam. En ik zie natuurlijk een hele grote band voorbij komen, dus al die namen onthouden. Wordt er net. Ja. Wat vies mooi aan deze foto? Oh. Ja, wat vies mooi aan deze foto? Nou, Simons leuk. Nee, hoe heet ze ook alweer? Zangeres van Epica. Simone van Epica, ja. Zij is het? Simone van Epica. Ja. Zangeres van Epica, hele elegante dame, hele mooie stem. Ik hou van dat roegen.
roege muziek en dan zo'n mooie damesopraan erbij. Dat is genieten. En dan die show van hun. Ja, en hier eigenlijk, de microfoon staan dat op de triët en haar lichaam had dezelfde curve haast wat, hè? Juist. Of hast u ik dat ook. photoshopt? Nee. Haar microfoon staan, dat is haar. En haar figuur is ik zei, daar had ik niks om corrigeerd. Ja. Dus dat een soort nijbewerkje? In dit soort foto's, net. Helemaal net. Nee. Zoek je nou een hele gekke microfoon staan, dat krijg je een beetje in beeld gaan. Dat wil ik nog wel eens vlot poetsen, Ja. omdat dat me gewoon mijn beeld verstoort. Maar in principe pas ik hier niks aan. Ik maak je de hol net dikker, net tinder. Een regionale legende. Ja, Benny Meerstra. Wat spreekt u onder deze foto? Ja, dat pas je die Benny op het podium had. Dat is geweldig. Zijn interactie met het publiek. Hij jouwt echt alles. En dat is gewoon te zien, de emotie in die eigen. En hij zit er echt. Geweldig. Ja, Hebben we nog meer foto's, regie? Of ja, sure. ja, dit wie ik weer dank hem open. Dit wie Iron Regan. Iron Reagan. Geweldige band, geweldige energie. En die bassist op een gegeven moment, hij shot me. En hij komt op me aan. En ik denk, ik ga die. En nou, dit wie hem. Dit wie het shot. Juist. Een blokje hardcore, zat de Shen. Ja, volgens mij Madball, als ik het goed heb. Ja, Madball, ja. En ja, hardcore, geweldig. Wat Ik is hou het- van hardcore. Wat is het die fijne energie. van hardcore fotograferen? Ja, die ben super snel. En die springen als idioten. En die ben heel snel over het podium heen. Oh, ja, doe klapstraat. Die ben heel snel over het podium heen. Ik. Ja, Maar dat gebeurt hier ik wel eens, maar dat is gewoon fantastisch. Die Juist. energie. Maar die energie proberen te vangen. En dat is moeilijk en dat is mooi. ja. Ja, geweldig. Hij, die drama op het podium. Fantastisch. Die theatrale shows die zij jouwen. En als het wist dat hij podiumangst had, ik ga hem achter het podium mij maken. En als een hele persoon dan op het podium. En dat is zo mooi om te zien. Dan gaat er een knopje om en daar staat een artiest en die staat te performen. Welke band hebben we het, Jerry? Mag je mij even helpen, jongen? Ja, nou was de foto maken. My Dying Bride. My hè? Dying Bride, juist. Goed, volgende foto, dat is voor mij de laatste. Ja, een Nederlandse legende. Ja, Adje van den Berg, ken het missen. Nee. Die is natuurlijk al 100.000 keer op een fotoset. Dus hoe hoort het een beetje leuk om hem op de foto te krijgen? Wederom, ik zeg altijd, ik probeer net een concertregistratie te maken, maar ik probeer de artiest te vangen in zijn ding, Juist. in zijn zone. En hier is juist ik het plezier wat hij nog steeds had in zijn optredens. Nou komt hij graag in Friesland, want hij is gek op zoekerbalen. Ja. Maar dat is juist het plezier van ervan afstralen. Ja. Ik zit plezier ook van die Australen. Hoeveel festivals hast u te gaan deze simmer? Nou, een stuk of jouw vier grutten, dat ja, Dokkum Open Air natuurlijk, Into the Grave Ja. en nog een paar. Maar het werd altijd wel gezellig. De volgende band, Manuel Mata, hij zien we eens op een fotoset. Ja, absoluut. Vast wel vaker dan één keer. Per keer meer, ja. Ja, nou, die zien we straks. We gaan even wisselen, want ik wil graag even nou op het podium Paul van Bello, Leon van Gijsbergen, van Baruch, Jort van Neushoorn, Wietse van Neushoorn. Geef ze even een applausje. Dat zijn namelijk de mensen die ervoor zorgen dat de optredens waar jullie zo graag naartoe gaan ook elke keer plaatsvinden. Ja, heren. Er komt iemand aan met microfoons. Paul heeft er natuurlijk al een. Ja. Als je een beetje inskomen, jongens, dan kom ik er nog even bij. Ja. Stel jullie zelf even voor en wat jullie allemaal doen. Ik ben Leon van Rijnsbergen. Ik ben directeur-programmeur van Poppodium Baruch in Rotterdam. Ik heb een aardig stukje gereisd om hierbij te zijn. En bedankt voor de uitnodiging. Nou, graag gedaan. Nou, ik ben Paul. Paul van Bello van... Paul is onder andere organisator van Into the Grave. Iedereen weet dat, ja? Nou, de kijkertjes thuis. Hè? Groetjes. Wie hebben we hier? Wietse, programmeur Neushoorn. En Ik ben Jort, programmeur Dokkum Open Air en marketing van Neushoorn. Jist. Ja, om eens met jou te beginnen. Jij hebt een podium in Rotterdam, een legendarisch podium, de Baruch. Een podium voor harde muziek, niet alleen metal, maar eigenlijk alles wat hard is. Jij bent eigenlijk het enige podium in de Randstad dat helemaal dedicated is voor harde muziek. Terwijl daar toch meer dan de helft van de mensen wonen. Hoe kan dat? Hoe kan dat? Ja, ik denk dat het de durf is om anders te zijn. Ja, we hebben gewoon eigenlijk de kennis die we zelf hadden, die hebben we ten volle benut. En andere podia in Rotterdam of in Zuid-Holland doen dat tegenwoordig ook.
doen ze ook goed. Ja, wij zijn wel in Nederland een van de weinige podia die alleen harde en alternatieve muziek doen. Voor onze capaciteit van 350 bezoekers. We trekken ongeveer 200 bezoekers per concert. Ja. En ja, dat gaat lekker. Ja. We hebben ook nog ons eigen festival, Baruch Open Air, Ja. 1 keer per jaar. Ja. Dat gaat ook goed. Maar goed, even zeggen, 200 mensen trekken bij een concert in een stad als Rotterdam, waar 1 miljoen mensen wonen. Is harde muziek in een stad als Rotterdam minder populair dan het is in de provincie? Dat is een goede vraag. Wij trekken ongeveer 20% van onze bezoekers uit Rotterdam zelf. Ja. Nog eens 40% uit de rest van Zuid-Holland. En de andere 40% buiten Zuid-Holland. Dus Zeeland, uit Eindhoven, zeg maar. Zeeland, Brabant, zeg maar. Zeeland, Brabant, Noord-Holland, Utrecht. Overal vandaan wel. Ja. Ja. Friesland af en toe ook zelfs. Ja, kijk eens aan. Ja. Nou, zelfs een keer 20 man uit Friesland die volgens mij een keertje kwamen binnenvallen. Legendarisch verhaal. Ja. Moeten we niet over de details hebben, want die mensen leven allemaal nog. Paul van Berlo, jij organiseert hier Into the Grave in Neushoorn verschillende festivals, maar ook in Eindhoven, Brabant. En volgens mij gaan je ook jullie vleugels uitslaan naar andere gebieden en streken. Tuurlijk. Jij komt natuurlijk ook veel in grote steden, ook in Rotterdam, ook in het buitenland. Zie jij een verschil tussen de populariteit van metal op het platteland, zeg maar, buiten de Randstad en in de Randstad? Nou, in Nederland wel. Ja, leg eens uit. Maar ja, in de Randstad, ook in Amsterdam, is er, daar is niet echt een scene. Ja, hoe kan dat? Want er wonen genoeg mensen, je zou kunnen zeggen. Nou ja, dan... Ja, er zijn wel theorieën over dat zeg maar, de harde muziek, dat zeg maar, meer de werkende mens aanspreekt. Dus de mensen die op het land werken, of weet ik veel wat. Of de boeren, noem maar. Van oudsher. Of dat waar is, weet ik allemaal niet. Maar, oh, sorry. Ja. Maar wat denk je zelf? Ja, ik heb er niet echt een theorie over. Nou, dan gaan we naar Wietse Het is vragen. gewoon een gegeven. Wietse, waarom is Ja, op het... zal ik het even vertellen hoe het zit? Ja, vertel even hoe het zit. Ja, nee, Waarom is op platteland ik had er wel een theorie hoor. Dat is Ja. gewoon, Friesland, platteland, Oosten, platteland, Brabant, platteland. Dus dat binnen boeren, dat begint mij normaal. Metallica, Sepultura en dan gaat het verder. In de Randstad is dat minder, denk ik. Dus dan wordt automatisch misschien net beïnvloed door die neef. Of die omke, die mijn grote Iron Maiden patch op een jas erin. Dus ja, daar had al een beetje een goede ondergrond, Ja, denk ik. witte mensen die bij die komen, want daar krijg je natuurlijk al je metalconcerten om packages van verschillende bands die mij maar toeren. Weten ze dat ook van de internationaal zien? We kennen in Nederland beter in het noorden en in het oosten en het zuiden wezen als in de Ronenstad. Nee, gelukkig, jammer genoeg, nee, gelukkig nee. Nee, grote bands wordt liefst Amsterdam. Maar over het algemeen is het er gewoon extra. Ik heb wel eens discussies met FNA bijvoorbeeld. Is een podium in Ja, Eindhoven. een FNA podium in Eindhoven. Friesland 600.000, Brabant 2,4. Dus het is door de rekkers om heen. Fjouw is volle mensen. Ja. En als we dan toch beide zo'n 100 man op een Rhapsody helden, Ja. ja, dat vind ik dat wel knap. Dus er is wel echt wel in verhouding, dus Ja. veel meer en nog dan zijn Brabant. Ja, nou, even een vraag aan Jort, want du organiseert dus ik mij het Dokkum Open Air. Zeg maar voor de rest van Nederland ongeveer het 4e fort van alles. Maar Jim krijgt elke keer weer van elkaar en mensen komen naar hem toe. Dus is het voor Jim dan ook heel logisch om te zeggen, ja, wij kunnen prima in Dokkum zitten, want de meesten komen toch wel? Nou, het is net de meest handige locatie om zo'n metal festival te organiseren. Nee. Dus dat komt wel echt voort uit passie. En dat wij het heel belangrijk vinden dat in die regio dat plak vindt. En wij worden natuurlijk heel erg gesteund door alle vrijwilligers die heel graag willen dat het festival echt plak vindt. Maar ja, maar alleen nog maar vrijwilligers op een festival rest ik net op vanzelf. Nee, het lukt dus wel om die bezoekers te krijgen en die exploitatieroom te krijgen. Dus we hebben wat dat betreft een goede opkomst. Ja. Alleen, En dat kind dus, want Paul, vind je het niet vervelend dat in Leeuwarden is een metalfestival en dan eventjes later is er een Dokkum heen met ook een hele leuke Hoe line-up. meer metal festivals, hoe beter. Ja, dus dat is niet zo dat jullie... En lekker dicht bij huis ook. Ja, dus, jullie beconcurreren, in dat geval beconcurreren jullie elkaar dus niet. Nee, maar kijk, je bent allemaal voor hetzelfde bezig. Je hebt allemaal passie voor de muziek. En je moet in heel Nederland een goede spreiding hebben. Daar is iedereen het over eens, denk ik. Je moet rekening houden met elkaar. Maar uiteindelijk doe je het allemaal voor die muziek. En voor de fans die van die muziek houden. En ja, wij werken ook heel veel met vrijwilligers. Zonder vrijwilligers zouden wij ook niet kunnen bestaan.
En ook de subsidie van de gemeente bijvoorbeeld. Je hebt dat gewoon nodig om een podium te kunnen draaien. Ja. Begrijpen ze het altijd bij fondsen en bij gemeenten die geld geven wat jullie doen? Want natuurlijk iets wat in de hitparade staat of mainstream is natuurlijk veel makkelijker uit te leggen. Ja, nee, je moet dat heel goed uitleggen inderdaad. En hoe doe je dat? Daar word je ook steeds beter in laat gedurende eens de horen. jaren. Laat eens horen. Deze vraag speel ik graag door naar... Ik krijg geen subsidie, dus sorry. Ja, dat kan dus inderdaad ook. Ja. Maar Ik kan het niet goed uitleggen. nee, je moet het gewoon uitleggen dat, vanuit de publieksbeleving. Dat is denk ik het allerbelangrijkste. Wietse. Ik denk ook één ding wat ik hier zag. Wij zien als fjouwe programmeurs, maar ben ik fjouwe maten die op festivals, ik ben ook krijg het in een tentgroepen, maar als maat wordt. Ja. Ik heb bij deze drie jongens alle drie al een keer slip thuis, bij wijze van spreken. Ja. Zo? Ja. Dus dat kameraadschap is ook heel belangrijk. Als wij de Friese metal night hier doen, dan komen er 600 man, van 400 in de foyer staan. Die misschien geen band shot. Ja. Maar die gezelligheid en die zoek je jongen ek, dat maakt het eigenlijk ook wel metal. Ja, is het echt wat ze krijgt bij terug mijn site waard van... Ja, we kunnen boeten het bestaande circuit om, want dat gaat alle jaar op reputatie en op friendship. Ja, van de bands wel. Ja. Absoluut. Jongens, even naar de trends. Wat zijn de trends de komende tijd? Wat worden de trends de komende tijd? Wat zie je? Er wordt heel veel black metal gemaakt in allerlei variaties. Is dat iets wat... Worden we daarmee overspoeld straks? Of wat vind je zelf ik denk het interessant? niet. Wij in Baruch zijn voornamelijk bezig om steeds meer te verbreden juist. Voorheen deden we heel veel extreme metal, black metal, death metal. Maar tegenwoordig doen we echt veel meer heavy metal, power metal, folk metal. Volgende week weer een uitverkochte show bijvoorbeeld met Heidevolk. Ja. Dus je moet inderdaad goed bijhouden wat er speelt. En ja, Paul wil wat zeggen. Ja. Nee, ik wou je aanvullen. Ja, nee, dat mag. Nee, die black metal, dat is wel een hip dingetje op het moment. Dat zie je ook, dat er in één keer ander publiek in de zaal staat dan je gewend bent. Maar of dat nou echt een groot ding wordt, dat vraag ik me af. Wat wel groot is het power metal en inderdaad folk metal. Dan zie je zo'n band als Eelstorm, we hebben ze hier ook wel gehad op Into the Grave. En ook wel op Dynamo Metal Fest. Maar die deden nu, afgelopen week verkochten die gewoon 013 uit. Dus gewoon 3000 mensen voor zo'n... een lolbandje is het eigenlijk. Je ziet dat het gewoon heel erg populair is bij de kids. Ik denk dat dat nog wel blijft toenemen. De power metal. En hoe blijven jullie dan bij de tijd? Want metalheads, sorry te zeggen, maar zijn er heel goed in het te zeggen dat vroeger alles beter was en dat het nu allemaal bagger is. Hè, dat is er zijn mensen die zo denken. Hoe weet je wat de kids leuk vinden? Zeg maar, de nieuwe generatie. Daar zitten we in principe in Neushoorn natuurlijk op het goede plak. Want wij doen natuurlijk heel prutten op het gebied van metal. Alleen wat wij wel merken is dat mensen lastiger op nieuwe dingen aankomen. Dus om zij iets in stand te houden en er nog publiek op aan te krijgen, dat valt best nog wel eens in. Maar met Dokkum zien we heel erg wat er gebeurt. Hè. Wat Paul doet bijvoorbeeld met die progfestivals. We hebben bijvoorbeeld de Leppers wel eens hoorn. En die is letter heel groot waan. Ja. Dus je zit daar bovenop. Ja, Wietse, ben je dan een podium als Neushoorn? Is dat meer een leuk plak voor bands die het letter grut worden? En ben je daar net te populair en krijg je het weg? Nee, ja, zeker. Maar ik wil terug op die eerste vraag. Het is een beetje een golf die terug is. 24 Jelien. Wie black metal voor jou in orde gaan we het noemen? In opkomst, no way. En als het al je trosjes naar de tres hebben gekregen, ben ik 24 hierin. Dus het is eigenlijk zo'n golvende beweging. Dus even, dan is straks Menno weer een hit, dus barg je maar. Ja. Maar wat dat betreft, het zal steeds weer terugkomen. Ja. Ja. Leon, waar kijk je zelf naar uit dit jaar, bij wat jullie hebben geboekt? Naar ons festival, Baruch Open Air natuurlijk. Ook 6 april naar Harlequin Fest. Dat is een nieuw festival georganiseerd door Kid Harlequin uit Rotterdam. En zo probeer ik ook bij te blijven naar waar de jeugd naar luistert. En wat is dat door voor gewoon jonge organisatoren ook eigen festivals op te laten zetten. Ja. Dat is voornamelijk rock. Raketkanon is daar de headliner, Freddie Mercury. En dan nog een aantal lokale bands. En dan heb je gewoon een mooi programma. Ja. Daar zie ik wel naar uit. Ja. Paul, heb jij nog iets te verklappen over wat nog niemand weet en wat wel op Into the Grave komt dit jaar? Ja, volgens mij is Clone nog niet aangekondigd, maar dat zijn geen hele grote namen die ik nog kan verklappen. Nee. Die is toch een fan daar. Ja. Nou, 1 kaartje extra verkocht. Nou, hij heeft zijn kaartje al. Dus, en waar kijk je naar uit dit jaar?
Waar kijk je naar uit? Ja, ik vind bij een festival vind ik vooral de beleving altijd super tof. En als ik dan op het plein ga staan en ik zie alle mensen uit hun dak gaan, of in ieder geval plezier hebben en lol maken, dat is altijd mijn hoogtepunt. Daar kijk ik het meest naar uit. Ja, even voor de proporties voor mensen die het niet weten. In die 2 dagen Into the Grave, straks 3 dagen, dit jaar voor het eerst. In die 2 dagen, hoeveel mensen komen daarop af? Opgeteld? In 2 dagen of 3 dagen? Nou, in 3 dagen misschien straks, maar je weet het van de afgelopen keren. Ik verwacht dat we zeg maar wel boven de 15.000 zitten over die 3 dagen heen. Wat betekent... En Opeth, daar kijk ik natuurlijk heel erg naar uit. Ja, dat is gratis op de zondag van dit jaar, Into the Grave. Wat betekenen jouw festivals voor impact op de stad qua economie? Uit eten, hotels, Nou, de gemeente parkeren? heeft wel eens uitgerekend. En dat was nog op 2 dagen. Toen ging het over dat er 1 miljoen werd uitgegeven. Dus nou ja, dat is geen kattenpis, zeg ik Geen altijd maar. kattenpis. Ja. Wietse, Westje, Stoda uit dit hier nog? Bijvoorbeeld in Neushoorn, dit seizoen. Poe. Net is er heel veel metal eigenlijk. Maar ja, ik kan niks zeggen, want ik ben wel bezig met Gutte naam. Maar ja, mij dan de vrienden van Mojo hebben dan weer boos. Dus, maar er komen een paar leuke namen in na hier. Ja. En dan Jort, nog even de line-up. Een paar hichtepunten uit de line-up van Dokkum Open Air. Ja, natuurlijk ben we heel trots dat King Diamond naar Dokkum komt. King Diamond fans in de zeel. Maar ik bands als Dol. Dol. En Cradlefield. Cradlefield. Geweldig. Ja, maar ik heb nog een scoop. Oh, een scoop. Hier komt een scoop, dames en heren. Mogen we even een roffeltje? Hier komt een scoop. Ben ik mensen die iets hebben met Peter Pan Speedrock. De nieuwe band van Peter komt naar Dokkum. Tanksilla. Oké, kijk eens aan. Nou, Pinkzilla, fantastisch. Dames en heren, de boekers en programmeurs die de festivals organiseren. Hartelijk dank, heren. Neem nog een biertje. En wij gaan gauw door. En ik verwacht nu wel dat de zaal van links naar rechts en van boven naar onder gaat. Steeds stijver mag. Pak elkaar weer op in de morspit. Hier is Manu Armata! Volgende is iedereen die hart heeft voor muziek. Voor de harde muziek dan wel te verstaan. Het heet From the Heart. In je fucking face!
Volgens voor alle oude kerels die nog steeds op harde shows komen. Deze heet Remain. Hoppakee. Goed, hebben we nog één liedje voor jullie? Ja, ik weet het. Er komt nog een vette band hierna, hè? Nee, dat voor iedereen die thuis zit te kijken. Break!
Dank u! Wat horen? Manu Armata. DD Glashouwer, hoi. Geweldig. Ik ben altijd zo onder de indruk van hoe ongelooflijk hutje hem beuken en swingen. Geweldig. Super strak. Uit Haas. Dit was zijn Haas Hardcore. Hutste stad van Friesland. Lees eens uit, waarom is hardcore zo onslijn in Haas? Ja, dat is een goede vraag. Ik weet niet. Dat is gewoon ontstaan uit kameraadschap, denk ik. We hadden altijd vroeger de optimist in Haas. En dan kwam iedereen die van hun muziek houdt. Die kwam daar gewoon en daaruit is gewoon bandjes uitbroeid en ontstaan. En dat speelt nog steeds. Ja. Ik heb natuurlijk wel wat meer plakken, maar even voor de orde van grootte van Jim. Hoeveel landen in Europa heb je hem inmiddels al horen en toert? Poeh, nou, dat is heel wat. Ik dwar het zo net te zeggen, maar... Ja, een hele hoop, ja. Ja, we zijn nou van Denemarken tot Spanje ben we wel west, ja. En werkt het Lieksa als Jelle zijn waar ik van ja, dat is begint inderdaad in het Lieds bij kameraadschap in Haas, maar ook in Europa in het netwerk is het ook kameraadschap zodat je dan om die gigs komen en toeren. Nou, dat is een beetje wel. Het internet helpt gewoon een hele hoop, hè. En als het een goede band is, dan ontdekken mensen die vanzelf, denk ik. Nou is hardcore zeg maar universele muziek. Hè? Of het nou in Haas maken wordt, of het wordt in Madrid maken, of het wordt in Athene maken. Het is eigenlijk heel erg herkenbaar. Is dat eigenlijk het wat hij oorspreekt, wat het toffe ervan is? Nou, wat mij voornamelijk... Ja, ik vind dat één ding wat mij aanspreekt. Maar ik vind... er gebeurt heel veel textueel en zo. Dat spreekt me ook een hele hoop aan. En dat is gewoon een fijne manier om die uit te dragen, vind ik. En waar heeft het dan over? Ja, ik ga toe van alles. Maar ik ga net sfeer mythologische verhalen en zo. Ik hoor het heel dicht bij mezelf. Wat ik zelf meemaatje, wat ik vind van bepaalde dingen. En hoe het in een verhaal. Hoe mensen met elkaar omgaan. Of hoe ze mij zelf soms een ding aan oren te westen. Oorheen maar zetten. En dat soort dingen. En dat schreeuw ik gewoon over. Wat leidt er al in het verschiet van Manu Armata nog dit jaar? Dit hier is het... We hopen Into the Grave. Volgens mij loopt er iemand rond die daar iets te zeggen heeft. Maar als Manu Armata, weet je wel, na 12,5 jaar al motherfucking hardcore maakt... en ze een plekje krijgt op Into the Grave, dat zou fantastisch zijn. Wie is voor? Kom on! Nou, Paul Kindermetter, de Into the Grave is regeld. Wat nog meer? Nou, ja, dat is. Nee, op het moment werk je gewoon naar materiaal. En we hopen naar de studio in te gaan om na je tol van heel hier nog weer een keer een nieuw album op te nemen. Of een nieuwe plaat. En zoals je al zei, we bestaan dit hier tol van heel hier. En de bandplan om in het najaar een Lieds festivaltje op te zetten als een jubileumshow of zo. Fantastisch, nice. Een hardcore festival in Haas. Alle jaar heen. Applaus, Manu Armata. Ja. En ik ken de zilver even terug, want behalve deze bands hebben we ontzettend goede metal export in Lauwert. Even op een richtje hier. Joris Nijenhuis. Joris, pak even de mic. Applaus, Joris Nijenhuis. Ja, Joris, ik zou haast zeggen, we wennen sto, maar er is zoveel aan toeren, dus we wennen sto soms. In Boetenpost. Boetenpost, ja. Maar vertel eens welke bands op dit stuit bist er onder drummen? Ik speel voornamelijk voor Leaves Eyes, Atrocity. En daarnaast doe ik nog Verwoed. En een nieuwe band, Ungroen. Dat is ook Fries. Juist. Hoeveel in het jaar ben jij op tour? Ik zou zeggen dat ik gemiddeld 2 keer per jaar ongeveer een maand onderweg ben. En dan... daarbij nog wat weekendtoertjes en wat losse shows hier en daar, festivals. Ja. Is het in werk? Ik verdien wel wat mee, maar ik moet er wel naast werken. Ja. Hiernaast Mendel Bijdelij, applaus. Hoi. Hoi Mendel. Tot
tot voor kort bij Aborted. Klopt. Amerika geweest. Meerdere keren. Toffe tours gedaan. Ja, Doet er zeker. altijd veel verslag van. Waarom ben je opgehouden? Waarom ben ik gestopt met Aborted? 7 jaar getoerd. Alle landen bezocht die ik wilde bezoeken. Van Rusland tot Japan, tot Nieuw-Zeeland, Australië, noem maar op. En na 7 jaar en een paar billboardplaten zelfs met Aborted dacht ik van... ik ga me focussen op mixen en masteren. Ik ben klaar met de toeren. Ja. Dus op die manier. Dus weer back home in Beestersweg. En Beestersweg, ja. Ja. Maar wat sprak je dan niet meer aan in het toeren? Waarom wil je nu gewoon lekker in studio's rondhangen? Nou ja, na 7 jaar... Ja, Joris heeft waarschijnlijk niet, want die buiten post, hè. Maar goed, nee, na 7 jaar... Yes! Nee, gewoon het gemis van familie en dergelijke. De typische standaard dingen. Na 7 jaar dacht ik van, ik heb genoeg getoerd. Op een gegeven moment, ik weet nog, 2014 waren we in totaal als bij elkaar 7,5 maand van huis. Dus daarna dacht ik van, nou, op een gegeven moment ben ik gewoon klaar mee. Ja. Genoeg blaasbeat. Gaat het bloed niet kruipen waar het gaan kan en zit je over 3 maanden toch weer in een bandje? Ik was wel laatst aan het praten met onze oude bassist. Van mijn oude band Escadron, trashband uit Sneek. En misschien samen met Joris nog wat drumdingen doen. Samen met een beetje trashbeat, een beetje de goede trash terughalen naar Friesland. Oké, dus we zijn nog niet helemaal kwijt op het podium. Nog niet helemaal, helaas, sorry. Marcel de Bruin, goeie. Als je even de mic pakt. Ja, ik heb een applausje jongens. Marcel. Hey. Ja. Ik zei, waar spelen ze hier, maar waar spelen ze eigenlijk net hier in Friesland? Nou ja, al wat kwart hoor. Speel ik in Lugubre en Zedotank. Ja. En ik ga een hele reeks scala van bands uit Amerika en Frankrijk. En neem maar op, gewoon uit Nederland en dergelijke. Weg. Van alles wat mij dingen heeft. Ja. En vast dat ik zou als Mendel zo lang toeren op pauze is kleren, ik heb je nog? Nou, wel minder je. Ik heb me nog net, maar het lichaam zei het wel van weekend toeren, dat is net meer het. Dat lukt net meer. Maar wat gebeurt er dan? Nou, wat gebeurt er? Nou, katers worden heftiger, de dagen worden langer en op een gegeven moment dan weer wekker en dan mag je weer in de bus zitten en dan ga je weer naar je volgende optreden en dan mag je wachten op een soundcheck, dan pak je een biertje en na het optreden dan ga je verder met bier en daarna ga je nog even met de fans praten en neemt nog een bier en uiteindelijk dan sliep je 3 uur en dan ga je weer verder naar het volgende optreden en dan pak je weer een biertje. En, nou ja, dat is wel heftig. Zeg maar, het bier is wel een terugkerende factor, hè? Ja, absoluut. Ja. Je hebt natuurlijk ook die metal. Vies je dat mensen in Friesland zich er genoeg van bewust binnen dat met Jimterij, maar ik alle jaar oren meest dat Friesland eigenlijk een hele trits en fantastische metal muzikanten voortbracht heeft. Witte mensen dat genoeg? Ik heb die voor geen meter, joh. Vies je dat mensen genoeg weten dat er zoveel geweldige metalmuzikanten en artiesten in Friesland binnen die dus echt de hele wereld toegeven? Ja, maar dat is vet. Ja. Ja, maar dat is gewoon echt zo boerendekkel hier. Het zit wel een beetje in het bloed. En bij mij, ik ben hier van de orde hier. Het begon al in de jaren 80 en ik kom uit de Verstrenwij. En dat wie echt een enorme zien al. In mijn stritten werden al zien metalgasten. En dat trok me echt om metal te gaan luisteren. En dan komt die in aanrekening met je orenmensen uit al die orendwarpjes. En overal wie een zingen, in elk warpje wie een zingen. En iedereen speelde wat. En nou ja, zag eerst op een gegeven moment verder. En uiteindelijk dan, ja, was bekend. Ja. Dat is gewoon maar het leeft je gewoon. Ja. En dat is gewoon het vette van Friesland. Ja. En het maakt net uit wat muziekstijl dat is dus. Het is gewoon, iedereen is samen gemotiveerd en fanatiek maar bezig. En het leeft hier altijd al. Ja. Dus dat is gewoon heel vet. Mendel, ik weet niet, jij bent opgegroeid in Heerenveen. Was het in Heerenveen net zo? Waren daar genoeg metalheads? Kwam je er makkelijk mee in aanraking? Ja, wat tof was in Heerenveen had je, was het Stoma? De Sphinx? Stoma was best wel een inspiratie voor mij in ieder geval. Zeg inspiratie, maar ik was een jochie van 13 en we gingen naar het café Het Kennet en daar was een grindcore band. Hoorde ik voor het eerst blaasbeats en Darwin had je vroeger ook nog. Sphinx. Ook nog, ja, het Sphinx. Och, jee, ja. Legendarisch optreden. Zeker. Daar ook. Ja, en dan wat je zei over Export, wat wel tof was. Vorig jaar speelden Joris en ik op die 70.000 Tons of Metal Cruise. En dat was wel tof. Vertel eens wat het is. Het is een cruiseschip van 3 à 4 dagen, geloof ik. Of 5 dagen. Waar allemaal metalbands op spelen. Je hebt volgens mij 3000 metalheads op een gigantisch cruiseschip. Cannibal Corpse en noem maar op. Nou, het toffe daarvoor was op een gegeven moment zit je aan het ontbijten met Joris en Ipe was er ook nog. En dan zit je gewoon lekker
Ja, ik ben dan wel half Fries, maar gewoon zit er wel als Friese op zo'n cruiseschip een beetje over metal lullen op een internationaal schip. Dat vond ik wel tof. Ja. Ja. Joris, waar hoort die werklust en ambitie en waar hoort straks die werklust en ambitie op? De spelers nou al in 3 of 4 bands. Wat was dat je nog? Was dat echt fulltime dwang in? Nou, het is nooit mijn doel geweest om daar de kost mee te verdienen. Dus het is, ik weet niet, als ik dat fulltime doe, betwijfel of ik het nog zo leuk vind. Dus zoals het nu is, vind ik het eigenlijk prima. Gewoon daarnaast wat werken en gewoon af en toe wat toeren. Ja. Waar toer je het liefst? Wat is het mooiste land op de tour tot nu toe? Nou, die cruise is natuurlijk, beter wordt het niet dan die cruise. Dus dat is sowieso het beste. En Amerika is altijd leuk. En wat is daar leuk aan? Want de verzorging, je moet afwachten of je eten krijgt. Je moet hele lange afstanden doen. Regels zijn heel anders. Wat maakt het toch leuk daar? Ja, het heeft toch een of andere sfeer wat je in Europa niet hebt. En ik kan het niet echt uitleggen ook. Want inderdaad, catering en zo, je krijgt helemaal niks. Nee. Als je koffie krijgt, mag je al blij zijn. Mendel, Dus, kan jij het wel uitleggen wat hij bedoelt? Van Amerika, wat het voor mij was... Kijk, vroeger als je bent opgegroeid heb je al die actiefilms die je zag in Los Angeles, New York en het zuiden van Amerika. En als je daar dan bent, dan zijn die mensen echt zo. Mensen zijn wel een stuk minder nuchter. Dat vond ik een beetje... Ben je dat mee eens, Strijd? Als we minder nuchter zijn? Dat ze wat meer te veel praten en zo. Veel te veel. Ja, veel te veel. Ja. Precies. Dus dat was wat minder. Maar ik moet wel toegeven, ze zijn daar wel echt diehard metal fans. Ze rijden daar 1000 kilometers om maar een paar shows te spelen. in Amerika heb je ook meer dat alle metalstijlen meer gemixt zijn. In Nederland heb je meer dat je één avond heb je alleen black metal of alleen maar death metal. En daar schijnt het is allemaal meer door elkaar. Dat het alles een beetje meer door iedereen geaccepteerd wordt. Ja. Heb ik het idee. Ja. Marcel, nog even een vraag aan die. Ja. Wat voor sto, wat wie voor die een openbaring in de toeren, ekvaar boeten Nederland in het aanraking komen bij oren metal scenes? Wat wie de mooiste ervaring? Wie het in Amerika of? Wow, dat hakt net in ervaring mij. Dat is gewoon de hele tijd. Dat mij de jongens voortbest en meer zal gebeuren gewoon de gekste dingen gewoon. Dus ja, ik ben denk ik als ik naast hun zit, dan ben ik wat meer semi-professioneel. Wie ha ik meer zo de keuze van wie willen net professioneel, wie houden we werk gewoon en wie gaan gewoon hobbymatig bij wie wat bekend ontworpen. Maar dan kerst ik wat gekkere dingen doen. Du hast net die grote verantwoordelijkheid om altijd maar goed te presteren. Dus wie ha zo volle dingen mij maken on tour. Komt er ooit nog een keer een boekje van? Nou, ik zit er wel met dat ding. Voordat ik dement word, dan maak ik wel iets voor scrollen. Dan ben ik het zelf even vergeten en dan is alles van niks weg. Nou? Inderdaad, daarom. Dus dat is kan wijzen. Een audioboek. Ja, want oh, lul staat boek wel vol, denk ik. Jongens, we gaan zo Shen naar For I Am King. Even je mening daarover. Ik vind een van de meest interessante bands nou in Nederland. Wat vind je van For I Am King? Ik vind zelf een geweldig interessante band. Nou ja, ik ken Jaap natuurlijk, de drummer. Dus... Het zijn mijn schatjes, vooral Koen. Hey, peace out, bro. Oh, wat ben je al een beetje, ja, jongen. zeker, zeker. Mooi. Nou, jongens, we gaan niet langer wachten. Ik verwacht dat iedereen helemaal stijf vooraan staat. We zijn super trots dat ze hier zijn. Je ziet ze hier gratis. Ook nog eens een keertje. Voor we gaan ze naar luisteren. Wij zenden het hele concert van For I Am King zenden we uit. Jullie zien mij niet meer, gelukkig, maar... Dat is namelijk veel erg leuker. Bedankt. Kijk volgende week weer of kom langs. Dames en heren, laat je horen voor For I Am King! Dankjewel.
Super vet dat jullie er zijn. Wij zijn For I Am King. En jullie zijn gezellig. Doe nog een klein beetje, nog 1 stapje naar voren. Wees niet bang. Ja, mag. Ja, dat mag ook. Je mag ook op het podium komen, geen probleem. Oké, yes. Oké, gaat de eerste stage dive gaan plaatsvinden. Plaatsvinden? Is het Nederlands? Weet ik niet. Plaatsvinden. Ja, hij gaat stage diven en jullie gaan hem vangen, oké? Oké. Maar dit is niet goed, hè? Hij moet weer opgevangen worden, jongens. Oké. Gaat hij niet opgevangen worden? Oh, Friesland.
Dank jullie wel. Yes. Oké. Leeuwarden, wie van jullie heeft ons al eerder gezien? Alright. Oké. Als jullie het vet vinden, wij spelen op 2 awesome festivals, onder andere dit jaar. En dat is Dokkum Open Air. Yes. En Into the Grave. Dus ik hoop jullie allemaal daar te zien. Wie zie ik daar? Heel gezellig. Heel gezellig. Oké, we hebben 2 nummers te gaan. Dank jullie wel nogmaals dat we hier mogen staan. En het is gezellig hier in Friesland.
Voor jezelf. Dank jullie wel. Oké, Leeuwarden. Laatste nummertje. Woensdagavond en het is gewoon super gezellig hier. Kan alleen maar in Friesland of niet? Of vind jij niet gezellig? Vind jij niet gezellig? Jawel toch? Kom maar een stukje naar voren. Kom maar hier. Kom eens hier. Ga maar naar... Oh. High five. Yes. Er mag een headbang worden. Met of zonder haar. Oké, gewoon cirkel pitchie.
Because you blew up your flame. Was already